Een telefoontje over een probleem. Goedendag, mijn internet werkt sinds vanmorgen niet. Goedendag, met Marcus van de klantenservice. Ik heb geen internet en kan niet werken. Dat spijt me, ik help u graag. Het probleem kwam plotseling. Is het internet helemaal weg? Ja, ik heb helemaal geen verbinding. Gebruikt u wifi of een kabel? Ik gebruik wifi. Werkt het ook niet met kabel? Nee, ik heb het al geprobeerd. Dank u voor de info. Ik word langzaam een beetje nerveus. Dat begrijp ik goed. Ik werk vandaag thuis. Sinds wanneer precies is het internet weg? Sinds de vroege ochtend. Waren er gisteravond problemen? Nee, alles liep normaal. Heeft u de router herstart? Ja, zelfs meerdere keren. Heeft u daarbij even gewacht? Ja, ik heb rustig gewacht. Brandt er een lampje rood? Ja, 1 knippert rood. Dat is goed om te weten. Betekent dat een storing? Ja, dat is vaak een teken. Ligt het probleem bij mij? Ik controleer nu uw aansluiting. Oké, ik wacht. Dank voor uw geduld. Geen probleem. Ik zie een storing in uw straat. Dus het treft meer mensen? Ja, niet alleen u. Dat stelt me een beetje gerust. Onze techniek werkt er al aan. Kunt u zeggen hoe lang het duurt? Waarschijnlijk tot vanavond. Dat duurt nog lang. Ja, dat begrijp ik. Kan ik iets doen? Helaas niet veel. Moet ik de router uitzetten? Nee, laat hem aanstaan. Krijg ik later info? Ja, via een bericht. Goed, dan weet ik het. Heeft u nog een vraag? Nee, dat was alles. Dan excuses voor het ongemak. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Tot horens. Tot horens. Een telefoontje over een klacht. Goedemiddag, ik heb een probleem met mijn bestelling. Goedemiddag, u spreekt met Marcus van de klantenservice. Ik heb kleding bij u besteld. Oké, wat is er gebeurd? Het pakket is vandaag aangekomen. En klopt er iets niet? Ja, helaas meerdere dingen. Dat spijt me. Vertel mij alstublieft alles. Ik heb een blauwe jas besteld. In orde. Welke kleur heeft u gekregen? De jas is grijs. Dat is natuurlijk fout. Ja, ik wilde echt blauw. Dat begrijp ik goed. Waren er nog andere kledingstukken? Ja, een t-shirt en een broek. Waren die wel goed? Het t-shirt is oké. Dat is goed. En de broek? De broek is te licht. Welke kleur wilde u? Zwart. Heel donker. Ik begrijp het. Dus is de broek ook fout? Precies. Was er nog iets niet goed? Ja, het pakket kwam erg laat. Hoeveel dagen heeft u gewacht? Bijna een week. Dat spijt me. Normaal duurt het korter. Ja, daarom was ik verrast. Was er nog een probleem met de bezorging? De kleding was ook erg gekreukt. Was de verpakking beschadigd? Nee, maar de verpakking was erg dun. Dank u voor de info. Dat is belangrijk voor ons. Wat kan ik nu doen? U kunt alle foute stukken terugsturen. Dus jas en broek? Ja, klopt. Krijg ik dan nieuwe kleding? Ja, we sturen nieuwe artikelen. In de juiste kleuren? Ja, natuurlijk. Moet ik daarvoor betalen? Nee, de retourzending is gratis. Dat is goed. Krijg ik een retourlabel? Ja, we sturen het per e-mail. Moet ik alles samen terugsturen? Ja, graag alle foute stukken. Moet ik het t-shirt houden? Ja, die kunt u houden. Hoe lang duurt de nieuwe levering? Ongeveer 3 tot 4 dagen. Goed, dat is oké. Dan wacht ik graag. Wilt u de maat veranderen? Nee, de maat past goed. Dan verander ik alleen de kleuren. Perfect. Ik voer het nu in het systeem in. Dank u. U krijgt zo een bevestigingsmail. Heel goed. Daar vindt u ook het retourlabel. Super, dank u. Heeft u nog vragen over de bestelling? Nee, nu is alles duidelijk. Dan ben ik blij. Dank u, dat helpt me erg. Graag gedaan. Ik wens u ook een fijne dag.
Hartelijk dank. Tot horens. Tot horens. Een telefoontje naar de monteur. Goedendag. Mijn auto start niet. Goedendag met Marcus van de klantenservice. Ik sta nu voor mijn huis. Ik begrijp het, dat is vervelend. Ja, ik moet zo weg. Dat is onhandig. Gebeurt er iets als u start? Nee, de motor start niet. Draait de sleutel normaal? Ja, maar er gebeurt niets. Hoort u een geluid? Ja, ik hoor een zacht tikken. Komt dat geluid telkens terug? Ja, elke keer bij starten. Brandt het licht in de auto? Ja, het licht gaat aan. Ook het dashboard? Ja, dat brandt ook. Dan is de accu misschien zwak. Dat kan goed kloppen. Is het buiten erg koud? Ja, het is best koud vandaag. Dat kan de accu verzwakken. Dat wist ik niet. Heeft u de auto gisteren gebruikt? Ja, gisteravond. Waren er toen al problemen? Nee, alles werkte normaal. Heeft u misschien het licht laten branden? Ja, dat kan gebeurd zijn. Dat overkomt veel mensen. Dan ben ik niet alleen. Nee, zeker niet. Wat kan ik nu doen? Heeft u startkabels? Nee, helaas niet. Is er iemand met een auto dichtbij? Ja, een buurman is thuis. Kunt u hem om hulp vragen? Ja, ik kan het vragen. Heel goed. En als dat niet lukt, Dan kunnen wij hulp sturen. hoe gaat dat precies? Een medewerker komt naar u. Met een auto? Ja, met een servicewagen. Wat doet hij precies? Hij geeft de auto starthulp. Controleert hij ook de accu? Ja, hij kijkt alles kort na. Hoe lang duurt dat? Meestal 20 tot 30 minuten. Moet ik iets betalen? Dat hangt van uw contract af. Kunt u dat controleren? Ja, ik kijk even. Dank u. Een ogenblik alstublieft. Geen probleem. Ik heb uw contract bekeken. En? Het is bij uw contract inbegrepen. Dat is fijn. U hoeft niets extra te betalen. Dat stelt me gerust. Zal ik hulp sturen? Ja, graag. Bent u nu veilig? Ja, ik sta rustig voor het huis. Staat u niet op de weg? Nee, ik sta op een parkeerplek. Heel goed. Blijf alstublieft bij de auto. Ja, dat doe ik. Heeft u uw telefoon bij zich? Ja, die heb ik. Dan kan de medewerker bellen. Perfect. De hulp is nu onderweg. Heel erg bedankt voor de hulp. Graag gedaan. Ik wacht hier dan. Ja, blijf bereikbaar alstublieft. Doe ik. Ik wens u veel succes. Dank u. Tot horens. Tot horens. Een telefoontje over een betaling. Goedemiddag. Ik heb een vraag over een betaling. Goedemiddag. U spreekt met Marcus van de klantenservice. Ik zie een afschrijving en ben onzeker. Geen probleem, ik help u graag. Ik kreeg gisteren een bericht van mijn bank. Gaat het om een factuur? Ja, om een openstaande factuur. Kunt u mij zeggen van welke datum de factuur is? Hij is van begin deze maand. Heeft u de factuur al betaald? Ik dacht van wel, maar ik weet het niet zeker. Dat bekijken we samen. Dank u. Ik controleer het even voor u. Helemaal goed. Een moment alstublieft. Geen probleem. Ik zie hier een betaling van vorige week. Dus heb ik betaald. Ja, de betaling is binnengekomen. Dat is fijn om te horen. Het bedrag is volledig overgemaakt. Waarom kreeg ik dan het bericht? Soms komt de info wat later. Ah, dat wist ik niet. Dat gebeurt vaker. Goed om te weten. De factuur is nu voldaan. Dat stelt me erg gerust. Wilt u dat ik het kort uitleg? Ja, graag. De bank meldt soms openstaande facturen automatisch. Ook als ze al betaald zijn? Ja, als de betaling nog verwerkt wordt. Begrijp ik. Heeft u nog andere openstaande bedragen? Niet dat ik weet. Ik controleer dat ook even. Oké. Een klein moment alstublieft.
Ja, Nee, alles is in orde. heel goed. Er zijn geen verdere openstaande facturen. Dat maakt me blij. Betaalt u bij ons via automatische incasso? Ja, dat is makkelijker voor mij. Wilt u dat zo laten? Ja, graag. Dan blijft alles zoals het is. Krijg ik een bevestiging? Ja, we sturen u een e-mail Wanneer ontvang ik de e-mail? binnen enkele minuten. Super, Controleer alstublieft ook uw spammap. goed idee. Heeft u nog vragen over de betaling? Nee, nu is alles duidelijk. Dan ben ik blij. Dank u voor de uitleg. Graag gedaan. Dank u voor uw tijd. Geen probleem. Tot horens. Tot horens en een fijne dag. Een telefoontje voor een afspraak. Goedemiddag, ik wil een afspraak maken. Goedemiddag, u spreekt met Marcus van de klantenservice. Het gaat om een afspraak volgende week. Natuurlijk. Waarvoor heeft u de afspraak nodig? Voor een adviesgesprek. Helemaal goed. Gaat het om een bestaand onderwerp of een nieuwe vraag? Het is een nieuwe vraag. Geen probleem, Ik heb 's ochtends meer tijd. dat is goed om te weten. Past maandag of dinsdag beter? Dinsdag is prima. In orde. Ochtend of middag? Liever in de ochtend. Om 9 uur of om 10 uur? 10 uur past beter. Goed, dan noteer ik 10 uur. Dank u. Dinsdag om 10 uur, klopt dat? Ja, precies. Hoe lang duurt het gesprek? Ongeveer 30 minuten. Dat is perfect. Dan heb ik daarna nog tijd. Heel goed. Komt u alleen of met iemand? Ik kom alleen. Helemaal duidelijk. Heeft u al een klantnummer bij ons? Ja, ik heb een nummer. Kunt u het aan mij doorgeven? Ja, een moment alstublieft. Geen haast. Ik zoek het even op. Neem gerust uw tijd. Hier is het nummer. Dank u. Ik heb u gevonden. Mooi. Ik zie uw gegevens in het systeem. Heel goed. De afspraak staat nu vast. Krijg ik een bevestiging? Ja, per e-mail. Nog vandaag? Ja, binnen enkele minuten. Heel fijn. Kijk ook even in uw spammap. Ja, doe ik. Wilt u het gesprek online of op locatie? Op locatie graag. Prima. Kent u ons adres? Ja, ik ben er al eens geweest. Weet u ook in welke kamer het is? Nee, nog niet. Dat staat in de bevestigingsmail. Perfect. Kom alstublieft een paar minuten eerder. Ja, dat doe ik. Heeft u verder nog iets nodig? Nee, dat was alles. Dan zie ik u dinsdag om 10 uur. Hartelijk dank voor uw hulp. Graag gedaan. Tot ziens. Tot ziens en tot dinsdag. Een telefoontje voor een adreswijziging. Goedendag, ik wil mijn adres wijzigen. Goedendag, u spreekt met Marcus van de klantenservice. Ik ben pas verhuisd. Prima, ik help u graag. Mijn oude adres klopt niet meer. Dat begrijp ik. Sinds wanneer woont u op het nieuwe adres? Sinds vorige week? Bent u helemaal verhuisd of tijdelijk? Nee, dit is nu mijn nieuwe woning. Helder. Heeft u al post van ons ontvangen? Nee, nog niet. Dan is het goed dat u belt. Ja, dat dacht ik ook. Dan voorkomen we problemen. Precies. Kunt u mij uw klantnummer geven? Ja, een moment alstublieft. Geen probleem. Ik zoek hem even op. Neemt u de tijd. Hier is het nummer. Dank u, ik heb uw dossier geopend. Top? Dan passen we nu het adres aan. Ja, graag. Wat is uw nieuwe straat? De straat heet Lindelaan. Hartelijk dank. En het huisnummer? Nummer 12. Is er een toevoeging, bijvoorbeeld een woningnummer? Nee, alleen 12. In welke stad woont u nu? In Utrecht. En de postcode? Is dat de code met 4 cijfers en 2 letters? Ja, precies. Kunt u die noemen? Ja, het is 3512 AD.
Dank u, ik voer het in. Dank u wel. Wilt u het factuuradres ook wijzigen? Ja, graag. Wilt u post per brief of per e-mail? Liever per e-mail. Dan gebruiken we het e-mailadres dat we hebben. Ja, dat klopt nog. Heel goed. Wilt u geen brieven meer ontvangen? Klopt, alleen nog digitaal. Prima, dan zet ik dat om. Heel goed. Het nieuwe adres is nu opgeslagen. Vanaf wanneer geldt het? Meteen. Dat is perfect. Krijg ik een bevestiging? Ja, per e-mail over enkele minuten. Super. Dan weet ik het. Wilt u verder nog iets wijzigen? Nee, dat was alles. Dan is alles geregeld. Dank u wel voor de hulp. Graag gedaan, ik wens u een fijne dag. Dank u, insgelijks. Tot horens. Tot horens.